Hoi, ik ben Jori van Handig en vandaag heb ik weer een nieuwe tip voor jullie. Ik ben zelf echt gek op reizen, alleen zijn vaak die vliegtickets juist zo duur. Maar vandaag heb ik voor jullie 5 tips waarmee je altijd de goedkoopste tickets kan scoren. Geduld is het belangrijkste wat je moet hebben bij het boeken van een goedkope vliegticket, omdat je heel veel moet gaan vergelijken. Je kan een aantal goedkope vliegmaatschappijen met elkaar vergelijken, zoals Ryanair of EasyJet. Maar je hebt ook tegenwoordig hele handige apps waarmee je alle sites in één keer kan vergelijken. Bijvoorbeeld Skyscanner. Skyscanner gebruik ik zelf heel erg veel en daar heb ik al veel goedkope tickets op kunnen boeken. Deze app, maar ook deze website, hebben ook een prijsalarm zoals we het noemen. Dus op het moment dat de prijs daalt, dan krijg jij een e-mail waarin staat van hey, de prijs is gedaald, nu zou ik boeken als ik jou was. Die is super handig. 2. Het is niet altijd het voordeligst om een retourvlucht te boeken. In veel gevallen is het zelfs een stuk voordeliger om de heenvlucht van de terugvlucht afzonderlijk te gaan boeken. Dus vergelijk dit ook goed. 3. Wat is nou de ultieme tijd om je ticket te gaan boeken? Het klinkt misschien gek, maar het tijdstip waarop je boekt is hartstikke belangrijk als je op zoek bent naar de voordeligste ticket. Zo boek je het allervoordeligste als je 7 maanden van tevoren een ticket gaat boeken of 6 weken van tevoren. En dit gaat zelfs zo ver dat je een dag en een tijdstip hebt waarop je het beste kan boeken. En dat is op dinsdag om 3 uur 's middags. Dus als je de allervoordeligste ticket zoekt, zoek dan 6 weken van tevoren op een dinsdagmiddag om 3 uur. En dan zal je zien dat de tickets een stuk goedkoper zijn dan op andere dagen en op andere tijden voor vertrek. Waarom is het nou een stuk goedkoper op dinsdag? Nou, veel maatschappijen die komen met hun aanbiedingen op dinsdag en op woensdag naar buiten toe. Dus daarom is het voordeligste om op dinsdag te gaan kijken. Dan weet je ook zeker dat je de eerste bent die de nieuwste aanbiedingen meekrijgt. 4. Ook een hele belangrijke is dat je flexibel bent. Als je in het weekend wil gaan vliegen, dan ben je een stuk duurder uit dan door de week. Uit onderzoek is ook gebleken dat het voordeligste is om op een dinsdag, een woensdag of op een donderdag te gaan vliegen. Dus kijk hier goed naar. 5. Oké, deze tip die bespaart je misschien wel het meeste geld. En het is echt belachelijk dat het moet, maar zo werkt het wel op internet. Wist je geschiedenis en wist je cookies voordat je gaat zoeken naar vliegtickets. Geloof het of niet, maar alles wordt tegenwoordig bijgehouden op het internet van jou. Dus als jij op maandag gaat zoeken naar een vliegticket en je gaat op dinsdag weer kijken, dan zullen de prijzen hoger zijn dan dat je op dinsdag begint te kijken en al je geschiedenis is verwijderd. Wat ook een hele goede tip is, is door incognito te gaan browsen. Dat is zeg maar het privé-tabblad waar niemand kan zien wat je aan het browsen bent zonder dat je cookies en je geschiedenis wordt opgeslagen. Oké, dit waren de 5 tips waarmee jij een hoop geld gaat besparen op je vliegtickets. En ik beloof het je, het scheelt niet alleen tientallen euro's, het kan zelfs honderden euro's schelen. Dus voer ze uit, schrijf ze op en ga het rijtje af. En dan hoor ik natuurlijk graag van jullie of jullie ook echt wat hebben bespaard. Mocht deze tip nou hebben geholpen, laat dan even weten in de reactie. Heb je zelf nog een vraag of een verzoekje? Laat dan ook weten in de reacties. Geef ook even een duimpje omhoog, abonneer je en dan zie ik jou de volgende keer bij een nieuwe video van Handig. Dat is handig!